Welkom. We gaan een demo doen. Ik ga een evenwichtsreactie laten zien dat een evenwichtsreactie dat die zich op verschillende manieren in evenwicht kan zijn. We kunnen dus een evenwichtsvoorwaarde opstellen, maar die evenwichtsvoorwaarde die geldt voor een bepaalde temperatuur. En dus bij iedere temperatuur is er een nieuw evenwicht en dat ga ik laten zien. Ik heb hier twee ampullen en in elk van die ampul zit evenveel gas aan massa en die twee zijn in elkaar, of die gassen zijn met elkaar in evenwicht. Het bruine gas wat je hier ziet, wat je in die ampul ziet, dat is NO2 gas en dat is een evenwicht met N2O4 en dat N2O4 is kleurloos. Dus dat zie je niet. Dat het er wel is, dat kan ik je laten zien door. Ik zet de waterkoker even aan. Dat het er wel is, kan ik je laten zien door deze evenwichtsreactie te laten plaatsvinden bij verschillende temperaturen. Dus wat doe ik? Je hoort de waterkoker. Ja, die staat ook op de achtergrond aan. Je ziet het rode lampje. En ik ga straks warm water bij een van de twee bekerglazen doen. En dan zien we als het goed is iets veranderen. Nou, we zien hier twee bekerglazen, zo. Ze zijn wel echt van dezelfde kleur. Lijkt dat die linker net iets donkerder is. Maar wat ik dus ga doen, ik ga in die rechter. Zo, dan ga ik wat heet water doen. Zo, dan gaat die drijven. Ik zal even onderhouden. Goed warm maken. Als het goed is, zie je het al gebeuren. Langzaam maar zeker wordt hij toch echt wel donkerder. Dat kan je natuurlijk helemaal goed zien als ik ze naast elkaar hou. Ja, dan zie je dat is echt wel donkerder dan de ander. Natuurlijk als ik hem lang hier buiten dat bekerglas hou, dan worden ze weer dezelfde temperatuur. En dan koelt hij af. En dan komt hij weer op het oude evenwicht. Dus dat wil ik niet hebben. Zo. Dus je ziet dat ik kan een evenwichtsreactie kan ik tijdelijk even naar een van de twee richtingen duwen. En in dit geval is het naar de richting van NO2. Ja, want je ziet dat mijn ampul die wordt donkerder. Als die donkerder wordt, dat betekent dit was het bruine gas, dit is het kleurloze gas. Dus er is in de rechterbuis meer NO2 gas ontstaan dan dat er N2O4 gas is. Of tenminste, de hoeveelheid NO2 gas is toegenomen ten koste van het N2O4. En je kunt er natuurlijk leuke rekensommen mee doen, want hij is donkerder. Ik zou deze linkerbuis, die zou ik natuurlijk kunnen koelen om te kijken wat doet dat. En dat moet dan zorgen dat de membrane kleur juist afneemt, want kennelijk is een hoge temperatuur zorgt dat het evenwicht meer naar links komt te liggen en dus moet het tegenovergestelde ook waar zijn dat een lagere temperatuur het evenwicht meer naar rechts komt te liggen. Dus ik kan spelen zo met mijn evenwicht reactie. Goed, ik hoop dat dit het iets duidelijker maakt en een keer wat anders. Fijne dag!